Eens vertellen? Daniel. Nee, hoe heet het nummer, Daniel? Liedje zingen. Het liedje. Het nummer wat Daniel gaat zingen is van Nick. Van Rosanne. Nick en Simon en die zingen Rosanne. Dat ken je helemaal, hè? Nou, dan gaan we even samen zingen, want Daniel is een talent, jong talent. Hè? Nou, gaan we even luisteren. De pianist die kent het nummer. Komt, kijk maar even naar de mensen allemaal. Die kijken. Kijk even naar naartoe. Ja. Rosanne, weet dat er heel veel mensen. Leuk idee natuurlijk. Ik wist ik niet zo je uit kan zingen. Dat kunt niet. Dit was Daniel!